dat script las, was ik ervan overtuigd dat hij iets fantastisch mee kon doen. Want zij hadden het altijd gedacht, wat ik hoorde van Paul en van Rob Hauer, oh, we willen het filmen in een hele documentaire stijl. En toen dacht ik, oh, dat zou echt een ramp zijn voor die film. Dan ga je het echt totaal helemaal stuk maken. Want dat hele fantasievolle en dat surreële dat het Geert van Treven heeft, dat moet je in die film naar voren brengen. En toen ik dus naartoe kwam en meteen alles begon te veranderen in de decors en allemaal verschillende kleuren begon te geven, was iedereen zich doodgeschrokken. En Paul was de enige die met me eens was, alhoewel hij ook wel een beetje bang was in het begin. Maar hij zei, probeer het maar. En Rob Hauer, toen hebben Rob Hauer de Dailies, dat zijn de rushes niet laten zien voor 2 weken. totdat hij er niet meer terug kon eigenlijk. Dat zag er ook heel artistiek uit en er was ook artistiek gedraaid. En met allemaal van de zachte kleuren en fluorescente paarse, groene en gele. En heel gestileerd en vertraagde beweging van de acteurs. En met al volgeladen met symboliek. Dat het je het gevoel geeft dat je over heel veel dingen zou kunnen nadenken. Niet dat je echt erover kan nadenken, want dat is natuurlijk allemaal onzin die hele film. Maar ik bedoel, maar het lijkt door de Jungiaanse dieptepsychologie die erin verwerkt is en het symbolisme en allerlei archetypen waarmee gemanipuleerd wordt en dat allemaal gedraaid in een soort artistieke Bertolucci-achtige stijl. Dan lijkt het alsof het over allerlei belangrijke zaken in de wereld gaat. Maar dat is natuurlijk helemaal niet zo. Als je naar Hollywood komt en je vraagt welke Nederlandse films ken je, dan kennen ze in feite maar 3 stuks. Dat zijn Soldaat van Oranje, dat zijn Turks Fruit en De Vierde Man vooral. Die 3 kennen ze. Nog steeds. Dat is leuk als je naar Los Angeles komt. Ik voel me daar ook zeer thuis natuurlijk, want ik heb ze alle 3 gemaakt. Dus ik vind het enig, nietwaar? Maar De Vierde Man werd dus een cultfilm en dat werd uiteindelijk de doorbraak van Paul voor zijn Amerikaanse carrière.